Goeiedag, het is mij Mart Beeldstra. Ik bel je namens het steunpunt Mantelzorg van Wels en het Balwerk. En SAS zullen 3 dagen lang klinken. Vanuit huis of van het kantoor van Stichting Bolwerk. Tijdens de Bel-3-daagse bel je vrijwilligers 3 dagen lang alle mantelzorgers die bij Harren bekend binnen om problemen of juist dingen die goed gaan in kaart te brengen. En dat is wichtig. Wij uit in de praktijk vernemen dat mantelzorgers vaak heel druk gaan met de zorgtaken en daarin net altijd weten welke route ze rennen moeten om goed voor zichzelf te zorgen, om hulp te vragen. Dus we willen graag weten wat er voor nodig is en wat we misschien verbeteren kunnen in onze dienstverlening naar de mantelzorgers. John van Dijk is een van de vrijwilligers die de eerste dag van de Bel-3-daagse aantrapt. En hij verneemt nu al dat sommige mantelzorgers verlet hebben om haar een verhaal te delen. Ik ga maar inbellen en die heeft verder geen hulp nodig. Die komt al je prima redden. Maar kijk, iemand gewoon nou. En die hier wel heel zwaar in de mantelzorgsituatie. Ik bel je namens de belronde voor de mantelzorgers. En Johan had het goed, is een brief binnenkregen ongeveer 2 weken alleen. En dan wil ik wel graag wat vragen stellen om jou, als het kan. Ik ken je vrouw en haar man die zit in een verzorgingstehuis, maar die wil heel graag nog wel bij haar vrouw op bezoek komen en die wennen het dan net bij die man, zeg maar. Maar dan moet er dus vanuit zijn verzorgingstehuis naar die vrouw gaan. En ja, dan is er net in een verzorgingsomgeving, zeg maar. En als er dan valt of iets dergelijks, dan moet die vrouw er maar in helpen. En als ze zelf eigenlijk net heel mobiel is, dan veegt het best wel volle van die. En de vrijwilligers bel je net zonder doel. Alles wat we opheffen deze weken verzamelen we. En dan geven we ze van welke signaal binnen er. Wat kunnen we erin vanuit onze organisatie. We zijn een vrijwilligersorganisatie. Misschien binnen vragen die we zelf oppakken kunnen om mensen te ondersteunen. Maar we zitten ook om tafel met bijvoorbeeld de gemeente, zorgorganisaties. Dus we kunnen ook voor een grotere groep signaal meenemen. En teruggaan onder deze partijen om te zien van deze vragen komen ervoor. Wat kun je betekenen vanuit je organisatie of vanuit de gemeente om de ondersteuning van mantelzorgers te verbeteren?